Het is de laatste wedstrijd van het seizoen. Ja, tegen Bury. We staan nu vijfde. We kunnen niet dus dat meer... valt best wel tegen. Maar we kunnen niet meer zesde worden. Nee, want we staan 7 punten voor. We kunnen wel vierde worden. Ja, maar we gaan sowieso na competitie spelen. We kunnen nog gaan, dus ja, denken wij wel promoveren. Als we winnen in de na competitie, dan ja. Dus... Miller staat nog steeds topscorer, wel maar met 1 doelpunt meer, maar dat is ook wel de hele tijd. Ja. Dus we spelen gewoon met het volledige selectieteam, A-team. En het staat 1-0 voor hun. Goed. Yes! Miller! Ja, zij hebben ook een spits, nummer 9, die heet Miller. Ja, wij ook nummer 9, Miller. En het staat nu al 1-0. Ja. Assistentie nodig, pure klas is dit. De eerste bal ja. gaat er vandaag in. Oh, goed. Ja. De sliding wordt precies op tijd ingezet. Ja. Geen overtreding daarover. Waarom kon het die niet? Ja, dat was heel laat iemand zijn. Ze vecht op de bal. Ja. Hey. Rustig pas. Ja. Ah, oh! Nee. Dat is echt gewoon vies. Dat is een paal, dit is. MK Thomas. En hij is de bal kwijt. Oei, joh. Karate. Karate Kid. Ik zou het echt stom vinden als we niet gaan promoveren. Ja. Ik had wel een stom uitgesteld omdat ik veel ging simuleren, maar. Maar ja. Hé, mannen. Oh, ze hebben nogal een grote aanval, ga jij drinken? Ja, ik zag het niet eens dat ze een aanval hadden. Want dat is nu nog wel eens drinken. Ga zo, schiet. Ja, en nu. Juist. Haha, ik wil niet met jou komen. Jody Lukoke! Ja, man. In het begin van de wedstrijd zijn we altijd slecht. We scoren ze altijd gelijk. En daarna winnen we. Nee, ook meestal. Okay. Meestal met 3-1. Ja. Volgens mij is dat wel het vaakste. Volgens mij hebben we ook best wel een goed doel zo. Dat was de topscorer. Ja, hard. Heel hard steekpas. Miller! Oh, shit, ik was hem niet meer. Ik was gewoon doorlopen met de Leek Schmidt. Hij pakt de bal aan de zijkant van het veld. Door, naar beneden. Westwood. Ja, oh, precies. Ja, Miller! Oh! Het was buitenspel. Ik liep nog terug, maar dat was al veel te laat. Maar het was geen paas. Toen liep ik wel terug, maar... Het was geen paas. Ja, maar bij een schot is het meestal ook wat van punt. Ja. Is het ook niet echt? Ja. Bal kwijt, tegenpartij is nu aan zet. Ja. Nou, eens kijken wat hij doet. Oh. Heeft hij oog voor zijn ploeg genomen? Fluks. Ja, dan moet je ook gaan springen. Wow. Ja, pak op die bal en snel weer voortzetten. Nee, die tegen de paas was goed, maar er zit iemand tussen. Gaat die bal erin? Oh, dat was het. Ja. Bal is over de lijn. Ja, op ineens. De bal is er. Aanval. Ik met iemand op de bal. De bal wordt weggewerkt. Ja. Mijn reach. Ja, echt wel. Ik ga onder. Oh. Dat kan ook. Dat is helemaal terug. Ik heb Ja, en nu? Yes. Dat waren we nodig om in te doen. Stukken. Dat is wel. Nu
De grensrechter vlacht. Het was zeker een doelpunt geworden als hij niet buiten spel stond. Gewoon bij BD staan. Gewoon bij BD staan bij die. Nou, ik zal het naar beneden brengen. Ja. Die voorzet gaat het niet. Ja. Een slechte paas. Wat deed jij? Paas doen naar deze. Kijk, hij komt aan. Nog een keer. Nou. Kom maar. Kan maar. Hé, ik werd getackled. Zoals van. Ja, ik tackle jou bij. Ja, hij vindt de medespeler. Ja. Oh, ik kon daar zo boven plaatsen. Ja, dan kon ik de flux gebruiken en zo. Ja, en ik kon hem zo maar gaan vinden. Oh ja, we kregen nog een mailtje dat we misschien werden ontslagen. Ja, terwijl toen die het pak gewonnen. Ja, maar toen... Maar daarna kregen we een mailtje dat we niet... We hebben ontslagen. Oh, ik pak de bal weer even af. We kregen een mailtje dat we veilig zijn en dat we moeten presteren naar onze wens. Dus dat betekent dat als we willen verliezen, dat we gewoon mogen verliezen. Dat we zin hebben. Even rust. Pas onder. Zo dik RE. Moet niezen, man. Ja. Heb je dan het gevoel? Dat je zoiets van, moet niezen, maar het komt maar niet. Ja, pas op deze. Nee, daar wordt een stokje voor gestoken. Mm. Dart. Oei. Hoei. Goeie job nou aan u. Zijn team van het bezit staat de bal uit te lopen. Kijk, op die wilde ik hem ook eigenlijk. Oh, oké. Okay, ziet er gevaarlijk uit. Oh. Naast de bal. Ja. Zijn teamgenoot begint al eens voor de bal uit te lopen. Weet je wat je moet doen? Jij moet vanaf de middenlijn gaan schieten op goal en ik ga daarheen rennen. Dan mag je over drie bank zeker. Ja. Die komt dan ook echt, hè? Nee, maar dan neem ik hem aan. Ja, wel bij FIFA 10 of wat was dat? Weet je nog met superschot? Oh ja. Met die booster. Ja, dat. Maar knoop, bananenschot had je ook en zo. Dat was echt allemaal verrekt. Dat is FIFA 11, toch? Dat was FIFA 10. Ja, nee, bananenschot was bij FIFA 11. Ja. Maar bij FIFA 10 had je zo. Weet je, dat je hem zo. Miauw, zo. Ja. Dat was echt grappig. Maar dat bestaat natuurlijk niet in het echte voetbal. Ja, dat stond dan ook echt. Boosters bestaan niet in het echte voetbal. Nee cool. Joh, jongen. Jonge kut. Ja. Ja. Lukoki. Oh, ja. Oh, eroverheen. Oh. Pas, Lukoki. De paas wordt eruit gehaald. Nou, ik wilde in één keer schieten. Ik heb hem. Nog een keer passen. Ja. Nee, het is geblesseerd, maar schiet maar. Schiet goed. Lukoki is geblesseerd. Oh, waarom deed je geen rebound? Nou, omdat hij geblesseerd is. Ja, dan kan hij toch even opstaan. Ja, nu is hij opgestaan, staat hij buiten spel. Nou, dat is dus ook wel mooi. Later de wedstrijd heb ik ook eens geblesseerd. Ja, die hebben we juist nodig voor de na-competitie. Ja. We halen hem er straks uit dan. Ja. Voor morgen. Ja, voor morgen. Ja, die heeft tenminste... Ja, nu is hij echt dood. Ik kan net gaan op de aanval. Dat is die bal. Hij moet er wel uit. Hij is nu zwaar geblesseerd. Zit hij weer 3 maanden of zo? Everyone knows it's Lukoki, cause he's dead. He's injured. Always injured. Morris heeft tenminste een kenmerk. Ja. Een plaatje. Snelheidsmaniakje. Maar dat heeft Lukoki ook. Ja, Lukoki heeft daar 5 meer dan Morris. Kijk, ja, nu moeten we... Helemaal daarachter weer beginnen. Godmorgen. Ja. Wat net een grote aanval kon helemaal doorlopen. Geef maar gewoon je laag. Oh. Oh. The fuck man, uitlopen! Dat was echt slecht. Alles een boel. Je bent gewoon echt kapot, dam, koepels. Da. Ja. Oh. Dat is niet boos. Ja. Die is niet buitenspel. Waarom past hij hem? Waarom deed hij dat? Waarom schoot je niet, man? Weet ik niet. Eigenlijk maakt het niet uit of we deze winnen. Nee. Begint dan wel de transfermarkt? Hè? Nee. Ja. Stik. Dat is goed.
geef hem. Voorzet geeft kans. Voorzet onderschept. De verdediger zat er prima tussen. Dit is al een slechte wedstrijd. Een slechte week gewoon. Ja, maar van de tweede zone naar vierde, vijfde zone. Pas. Ga je ze niet halen? Huh? En pas in het schip, ik wil op die daar midden. Ja, zou ik ook zeggen. Ja, dat was het zo. Zeg je, goeie pas. Moor! Oh! Wat was er nou? Geel. Voor. Wat was er? Altijd vol niet. Wat was er dan? Het is wel een terechte kaart, denk ik. Oh. Dat mag toch? Dacht ik wel. Wij mogen dat. Ga scoren, kom ik wel gaan scoren. Even een ham momentje. Onder. Gaat hij voor een schot of probeert hij nog weer een schot te creëren? Een faalhaas. Een grafkind. Ah. En gewoon slecht. Ja. Echt erg dit. Alles mislukt. Gewoon om domme dingen. Ach ja, wat zijn tenminste na competitie? Ja. Promotie, degradatie, na competitie. Zo moeten we nog tegen Manchester United. Kunnen we gewoon niet degraderen? Nee, dat kan niet, want het is uit de Champions. Ja, nou misschien zijn die vorig seizoen gedegradeerd. Ja, dat kan natuurlijk, hè. Je weet maar. Nee, dat was bij mij bij FIFA 11 vorig jaar. Nou, dat was FIFA 11. Manchester United gedegradeerd. Ja, jij speelt zeker maar Manchester United. Nee. Nou, en dit was niet zo slecht, toch? Het lijkt net alsof we 2-0 hebben gewonnen, of Miller en Lukoki hebben gescoord. En die spelen allebei bij ons. Oh, zo Miller. Maar dat is het midden. Oh, kijk tegen wie we in de na-competitie moeten. Dan heb ik nog. We zijn hier voor 14 gewoon. Wie, nee, hoe lang? 2 weken. Dat is niet waar. 22.000. Dat is dat enige wat we hebben gekregen? Ja. Meer niet. Dat is kapot weinig. Oké. Ga. Halve finale tegen? Tegen chef Peterborough, volgens mij. Maar misschien krijgen we straks nog meer geld. Ja. Ik hoop het. Anders kunnen we echt niks kopen. Nee. Want? Hoe staat dat hier? Oh, we mogen weer een beetje recht trekken. Maar alsnog. Dat is het dan, ja. Maar alsnog is het echt vet, weinig geld. Nou. Daar kunnen we echt niemand verkopen, zelfs niet Giggs. Nee, maar niet top. Maar ja, we zitten dus in de naamcompetitie. We zijn wel topsporter geworden. Ja? Ja. Oh, dan gaat Moore spelen, toch? Mhm. Ja, Moore. Die stond er ook vorig jaar in. Mhm. Waarom staan er zoveel spitsen in? Ik weet niet. Wie gaat er één? Nog maar gewoon Meller, ja. Ja. Nou. We zijn in ieder geval niet gedegradeerd. Jee. We zijn wel topscorer geworden. En dat is ook wel best wel leuk. Ja. Met zijn de underdog van de competitie. Mm-hmm. Nou. Het was weer voor vandaag. Ja. Morgen gaan we eens na competitie spelen. Bedankt voor het kijken. Like. Subscribe. Leave a comment. Thumb up. Follow us on PSN Meremonkeypod. Later. Later.